altijd wit wat witter. Hoe zit dit en hoe komt dat? Ik fiets de rad in vroeg maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Volle je met wit wat witter. Zocht dan kan hij jatten. Wit wat. Waarom net? Je kunt de kast niet doen. Je kan er kaarsen in doen en kisten bloempjes in zetten. Oké, ik zie ze fijn bewaren. Op welke squallen zit je? De hazenskwallen. En waar is dat? In Achteren. Oké, dus je wil knutselen met glas. Nou, wel voorzichtig, hè, want glas kan wel heel scherp wezen. En hij maakt een wit wat vraag. Ja. En wat is die vraag dan? Kijk, glasboeg, ja? Nee, volgens mij net. Ik weet net. Klet op, waar wit er een soort van glas? Ja, glaskunst, do, mast, nee, glaskunst, Peter. Oh, daar kiest al, daar kiest al. Ik ben hier bij de Blokhuispoort in Ljout, want zo heet dit gebouw. Tje, het lijkt wel wat op een kasteel, maar die wat toren en die grote poort, vind je hem net? Maar dat is het net. Dit is de oude gevangenis van Ljout. Zou je nog boven benjen? Klet op, wat moet ik hier in de oude gevangenis? Ja, glaskunst, Peter, Celie, Peter, Celie. Peter Celie? Nou, dat doet mijn mem altijd in de zak. Haha. Leuke bril. Ja, hij zit in deze oude gevangenis. Is hij dan een boef? Nee, je ren je geen hoeven in de cellen zitten bedrielkes. Kist mij wat. Anders dan sluiten ze me op. Geen, no, maar skieten, broek. Ja, skieten, broek. Toe. Glasblazerij. Hoi. Hallo, dag Marieke. Hallo. Mag ik wel even zien? Ja hoor. Ik denk dat het een beest wordt. Een paard. Oh. Het is wel heel heet volgens mij. Ja, bijna 600 graden. Het lijkt me wel heel moeilijk. Het is een mooi, maar moeilijk vak. Zou er hem nooit eens bronnen? Nou, nooit is groter, heel soms. Maar ik moet heel erg opletten om te doen wat ik doe. En ja, als je niet concentreert, dan zul je branden. Goed Maar dat doet mij concentreren. dat doet mij veel te veel pijn, dus ik doe het gewoon niet. Wat een mooi hindeke. Dankjewel. Knap is het. Jo bent wel een echte glaskunster. Dankjewel. Maar hoe komt het nou? Want nu is het glas weer hut en krijg kon je het helemaal boegen. Hoe kan dat? Ja, door de verhitting wordt glas vloeibaar, kan ik het vormen. Zolang het heet en warm is, kan ik het vormen. En daarna begint het glas eigenlijk ogenblikkelijk weer af te koelen en wordt het ook weer hard. En als je goed op dit paadje past, gaat het helemaal nooit weer stuk. Wat knap. Glas kist dus boegje, maar dan moet het wel heel heet wezen.
Glas is zo oud als de aarde. De natuur zelf kan ik glas maken. Om glas te krijgen heb je nodig zoom, soda, dat is een soort zout, en kalk, dat is een soort kriet. Die drie dingen die meng je met elkaar. Rieden. Dan moet het in de oven, het smelt en het wordt glas. Dat gleun heet glas, dat is een soort van oranje gescherp. Pas dat het aankwollen is, dan wordt het stief en stevig. Maar je mag het zelf ook wel even proberen, Marieke. Ja? Ja hoor. Het lijkt me wel heel moeilijk. Die bril moet je wel op, dat is voor je veiligheid. Leuke bril. Gewoon een klep af. Wil je wel helpen? Gewoon blijven zitten en langzaam Draaien. Het is een kunst om wat te maken, mooi stof, mooi verven, klaai of kriet. Het is serieus, of om te laten, mijn protte kleur, of krijgt zwart-wit. Ja, wist, daar heb ik een idee, dat wordt het. Dat is het Hielendal. Gauw draaf ik naar mijn atelier. Geen ohne slag in elk geval. Het plaatsje in mijn holle. Geen elke in astje. Het maatje is wij niet te volle. Omdat ik een kunstner ben. Het is een toer om het te maken. Krijgt om het goed, nou ben ik het kwijt. Nee, weer, ik kinder net om laatje. Ga zelfs een heel iets spietje spiet. Maar toch is het een goed idee. Het slag het nog net Hielendal. Maar ik blauw in mijn atelier. En ik zet terug in elk geval. Het plaatsje in mijn holle, geen elke in astje. Het maatje is mij niet te volle, omdat ik een kunstner ben. Liet mij frotten, liet mij ploeteren, liet mij stinnen. Liet mij voeteren, ik weet dat ik dat doe. Maar het helpt mij, ik zet terug. En wat is die mijn holle ziet, dat is nou wat ik show. Dus het plaatsje uit mijn holle, geen elke niet no share. Het maatje weer mij net te volle. Nog steeds draaien? Ja, nog steeds draaien. Het glas wordt vanzelf warm. Ja, ik voel het. Ja. Doordraaien. Nu moet je vrij vlot zo meteen dat naar je mond brengen om te blazen. Kom maar, nu maar. En blazen. Ja. Nou, dat wordt niet heel zien. Nou, het is gelukt. Een beetje. Nou ja, nee, het is niet. Ik dacht die vogeltje, maar het valt wat. Nou, dit is mijn kunstner. En kan ik dit nou thuis doen? Kan ik nou een champotje, hiepmaatje en dan ik zulke dingen maken? Dat is dan alle tijden af te raden. Ja? Want dan wordt het glas te snel warm. En dan krijg je last te maken met spanning. En barst het glas absoluut helemaal uit elkaar. Dus nooit en nooit doen. En dit ben je van beroep? Dit ben ik van beroep. En hoe ben je dit doen? Nou ja, een kleine 25 jaar geleden heb ik ook een bezoek gebracht aan een glacier kunstenaar. En die deed wat ik nu inmiddels zelf doe.
Die stak 2 stukken glas in de vlam en daar kwam zo'n prachtig paardje of een danseresje uit. En dat was voor mij absoluut duidelijk dat ik dat wou gaan doen. En dat heb ik ook gedaan. En die verkoop je dan? En die verkoop je dan als verjaardagscadeautje of als relatiegeschenk of een sportprijs. Of als iemand gewoon een leuk idee heeft. En dan probeer ik dat te maken. Dus als je een idee had, dan teken je het eerst? Soms, ja, maar ik ben ook soms wel wat overmoedig en dan steek ik gewoon 2 stukken glas in de vlam en dan moet het eigenlijk al meteen goed gaan. Wat niet altijd lukt. En ga je dan als je een idee hebt en je leest op bed of je bent ergens zo, dan maak je dat gelijk nooit zien? Of? Nee, dat valt mee. Ideeën heb ik eigenlijk altijd wel. Of ik loop daar heel lang mee rond, dat ik denk van dat moet ik altijd nog eens maken. Maar waar ik wel wakker van kan liggen, is dat als ik iets wil gaan maken en het mij niet lukt. Oh. En gebeurt dat dan vaak? Of? Nee hoor, valt erg mee. Valt gelukkig erg mee. Maar het kan voorkomen en daarom als het gebeurt, dan zit mij dat dwars. Nou, ik vind het mooi. Dankjewel. Glas is overal. Het ruut in een klaslokaal is van glas. Het glas, best limonade drinkst. De bril van Peter. De pot waar het pindakaasje zit. De spiegel is ik van glas. Glas is dus broeken. Maar glas is ik heel mooi om nooit te zien. Zoals Peter doet. Die maakt er hele mooie beeldjes en sieraden van. Mooi, hè? Hey Minke. Hoi, Marieke. Binnen dat 10 katten? Ja, dit ben mijn kat. Wat een mooie. Echte kunstwerkjes ben dit. Had ze deze katten gekocht omdat ze zo mooi viest? Ik heb deze katten gekocht inderdaad omdat ik ze zo mooi vind. Meestal zie je soms een beest uit, een rasdier, gewoon omdat ze hem mooi vinden. Nou, ik vond deze heel erg mooi. Maar dat soort beesten wordt dan ik echt fokt om ze heel tijd weer nog mooier en nog beter te krijgen. Gisteren ik maar naar shows? Ik ben maar die van mij wel eens naar zo'n show wist. Maar ja, katten vonden het net heel leuk. Ik vond het net zo leuk. En ik vind het net eerlijk, want die van mij ben het mooist, dus dan zou ik altijd winnen. Die ene had een volle dikkere vacht als de oren. Ja, de zus hier is 2 verschillende rassen. Ze lijkt je heel erg op elkaar. Deze hier, die heeft kwad hier, dat nemen we een abessijn. En deze, ja, die heeft een volle, dichtere, langere vacht en dat heet een Somali. Het is wel een beetje familie van mijn koer, maar het zijn 2 soorten. Vinden ze wel eens ondogens? Soms springen ze op het ongerucht. Om iets te pakken dat ze helemaal net omkomen mooien. Of een hele enkele keer dan gaan ze stiekem in een voertonnen zelf brokjes pakken. En dat is natuurlijk net de bedoeling, want ja, ze moet wel een beetje in model blijven. Dus ze moet net te dik worden. En als ze dan een beetje een zelfbediening doen, ja, dan is het hele dieet in de war natuurlijk. Welke vies nou de leefste? Ja, dat is lastig. En als ik dat nou zie, dan zijn ze natuurlijk alle jaloers. Ze zijn eens alle heel erg leef, maar ik vind zelf deze, Nina, wel een hele aardige en lieve kat. Oké, Minke. Hoi. Hoi Marieke. Hey. Hoe is het met je? Goed. Mooi zo. Hier binnen de potten van de pindakaas en de jam die ik voor je bewaren heb. Zal ik je deel zetten? Ja. Dan kan je hem mooi maar knutselen. Ik ga bij glaskeusner Peter Celie West. En die maakt het hele mooie ding met glas. Ik zal wel wat zitten. Zo. Maak je maar eens zien. Kom je maar eens heen. Dit mooie hinderke had hij maken. Maar dit hinderke wie eerst een lange glazen staaf. En als je dat in een hele hitte, heel heet, als je dat in een hitte vlam houden, dan kun je er al je boeren, kun je er al je ding van maken. En dat doet hij. Dus glas kun je wel boeren, maar alleen als het heel heet is.
Maar je moet het zelf dus net proberen, hè? Want dat is heel gevaarlijk. Alleen de mensen die er echt verstand van hebben, die mooi dat wel. Dus zulke mooie dingen kun je dan van glas maken. Zie mooi, hè? Ja. Kom maar. Wil je me even op de foto? En smile.